U heeft dus op dit moment te veel mensen rondlopen en te weinig orders. En die medewerkers in Valkenswaard wilt u dan tijdelijk part-time naar huis sturen. Kan dat zomaar? Nou, ten eerste hebben we in 2009 een geweldig fenomeen gehad, de deeltijd-WW. Die is snel afgeschaft omdat de Nederlandse regering dat als kostenpost ziet. Ik vind dat de deeltijd-WW een deel van het sociale leven zou moeten zijn. Want als je in Europa rondom je kijkt, dan is in Duitsland, België en Engeland is de deeltijd-WW goed geregeld. En bij ons is dat niet zo. Wat ik nu aan het doen ben, we hebben eigenlijk te weinig werk. Dat dreigt de mensen. Dat kan natuurlijk altijd in orde vallen, want we zitten al 2 jaar te wachten op een paar honderd bussen uit Abu Dhabi. Maar 2 jaar kan ook 3 jaar worden. Wat wij zeggen is, van kunnen wij in gezamenlijk overleg met de werknemers en de vakbonden niet een tijdelijke werkloosheid creëren. Wij zijn daar in overleg om het deeltijdprobleem op deze manier op te lossen. Want we kunnen wel zeggen, ontsla mensen, maar je bent de werkgelegenheid en je bent het vakmanschap kwijt. En die hebben we zo snel weer nodig. Ik zat ook te denken van als we 2014 zijn we bezig met Netcar, dan hebben we ook meer mensen nodig. Maar dat is niet nu. Dus die flexibiliteit om uit te wisselen, daar heb ik wat moeite mee. We proberen natuurlijk ook busmensen uit Valkenswaard te plaatsen bij andere bedrijven van VDL. Want dat doen wij al heel lang. Dus we hebben ook BOVA mensen, busmensen gehad bij ETG. Gelukkig is zo dat de semiconductor weer oploopt, dus daar kan best wat ruimte komen. Maar wij zien dat gebeuren zo voor juli, augustus. En dan is het goed om tijdig te gaan overleggen over zoiets. Dat je niet voor voldongen feiten staat. Op dit moment hebben we nog genoeg te produceren. De instroom in Valkenswaard is 12 bussen per week. Dus het loopt op, maar de orderportefeuille houdt een keer op. Het zou gaan om zo'n 600 medewerkers die dus tijdelijk minder gaan werken. Voor die tijd dat ze niet werken een WW-uitkering aanvragen. En u als VDL vult dat deel weer aan naar het normale loon. Ja, hetzelfde als we bij Netcar doen. Uiteindelijk schieten de mensen daar, verliezen de mensen daar niks over. Het is alleen te hopen dat we van de deeltijd WW op een andere manier ingevuld, dat we dat georganiseerd krijgen. Maar ik denk als werknemers, vakbonden en werkgevers samen ergens over praten, dat die oplossing altijd gevonden moet worden. Denkt u dat de overheid hiermee instemt? Want die gaan nu een deel van de rekening betalen. Ja, maar het is natuurlijk toch wel een wettelijke regeling waar we over praten. Misschien wat gekunsteld, maar dat kan natuurlijk wel. Op welke termijn denkt u dat die maatregel ingaat? Ik denk, kijk, zoals ik het voorzie, denk ik dat we praten over juli. Dus het is nu februari, dus ik denk dat we met het overleg tijdig begonnen zijn. In die tijd kunnen natuurlijk orders komen, maar het kan ook gewoon doorlopen zoals het nu loopt. En de wekelijkse instroom van orders is gewoon te klein. Goed, als de markt aantrekt, dan zou het dus niet nodig zijn. Maar u zegt, we kunnen het maar beter maar geregeld hebben. Ja, je kunt beter een afspraak maken over iets van tevoren als mensen voor een voldongen feit stellen als we niks meer te doen hebben. Is er begrip onder de medewerkers? Ik denk het wel. En in de gesprekken met de vakbonden zijn ook heel constructief. Dus ik zie daar geen enkel probleem mee. Al contact gehad met het UWV? Nee, maar als je maar open en eerlijk met elkaar communiceert, dan kom je er altijd uit. Heeft u al een reactie gehad van het UWV-werkbedrijf? Nee, maar ik heb gezien hoe de regeling met Netcar was. En dat is toch ook met instemming van het UWV gegaan. Dus u heeft er vertrouwen in dat dit ook geregeld wordt? Ik wel.